Hartstikke een kinderplank. Bij de meiwerkers van Zwartgroep Wil is Heldoorn druk met de hapjesdwaande. Hij had een speciale baan met haar opbouwd. Ik is het mooi zien, hè? Een zeilbootje, een stukje olief. Maar het is voor mij natuurlijk een prachtige manier om van deze ploeg heen te kunnen. Want ik voor jou hier zo geweldig mijn werk aan om daar oorski mee te nemen. De salm, met witte bollen en dan wist dan nog. En de liefde komt van beide kanten. Maar ik zou hem heel erg missen straks. Ja. Maar wat zou ze nou aan hem missen? Nou ja, de humor en de grapjes soms. En, nou, hij komt hier altijd eten bestellen, dat zou ik missen. Ik vond hij altijd zo lief en aardig. Hij is in Stichting Talent met mij. Ja, op internet. Ja. Dus dan vies het wel spietig dat hij voor het Ja, maar jammer, ik ben wel verdiend toch niet. En liefde voor het eten wie de rek. Nou, je mag graag een lumpia of een gehaktbal. Ah, vette hap. Ja, of soep. Maar nou is het dien. Heldoorn zijn werk zit erop. 4 jaar had hij dwaande west met wol of net werkdelen van de gemeente. Een pittig putje. We hebben af en toe wel heftig. Je leest de boekjes hoe het gaat, maar dan is het in de praktijk ook nog zo. En dat is protte emotie. Dat weer wel heftig zo nou en dan. En daarom is het goed om het nou mooi uit te sluiten. En wat zal de borgmaster nou, is de vraag. Zoals alle mensen die haar werk ophoudt, op ziek naar werk. Moet hij nog een bakje koffie langskomen? Ja, dat ben ik wel.